We gaan over naar Dree Peters. Banken met Dree, het vaste onderdeel van dit programma. Dree Peters is ergens in Midden-Limburg en daar zoek altijd een schoon plekje op. Ook vandaag hebben ze weer een schoon plekje goed gezocht, Dree. Maar waar ben ze ergens? Jo, ik sta hier in de tuin van Leo Niesen en het is typisch, hij heeft niet deze vogel afgeschoten, maar hij heeft pas geleden in Leudal een vogel afgeschoten. En toen hingen de titel aan vast. En toen gaan we eens even aan Leo vragen, Leo, wat het allemaal betekent. En de titel Europese Koning. Nou, dat is nog het. Leo, we hebben het allemaal kunnen volgen via Facebook. Beschrijf even het moment supreme. Want er waren, wat ik begrepen heb, bijna 400 koningen. Tussen de 10 en 16 lijn. Ja. Ik had het ook maar even allemaal uit de media. En toen was een van die koningen. Maar mocht ze alleen maar meedoen als ze een koning was van die eigen vereniging. En het Europese Shuttersfeest in dit geval werd eigenlijk in de 3 jaar gegaan. Nu was het een Leudal. Maar beschrijf even het moment supreme. Want doe steeds voor de boom. En je begint met 400 man en wie gaat het verder? En dan begint met 400 man. Dan komen er 4 runjes. En uit iedere 4 runje gaan er een aantal door naar de finale. En op een gegeven moment, ja, dan stuiten ze in de finale. En dan ben ze bijna aan de beurt om te schieten. Wie voor zingen er in de finale? 60 man. 60 mannen die op het laatst nog op de vogel moesten schieten? Ja, 60 man. Ja. Ja, en dan ben ze weer bijna aan de beurt. En dan gaan ze eens goed zenuwachtig eens goed kijken hoe dat toemeent dat de vogel nog ergens vast zit. En dan proberen ze die best te doen. En dan kijken ze en dan schieten ze. Ja, en dan komt er dan toch af. Even bij benadering, wieveel man was er van die 60? Ik was nummer 25. Dit was de 4e rondje geloof ik van de finale dat we geschoten. Dus iedereen heeft sowieso 3 keer geschoten. Okay. En de eerste 25 gewoon 4 keer. Ja. En ja, uit allerhande lijn. Ik heb gehoord Zweden, Duitsland natuurlijk en ja, België en Nederland is natuurlijk toch vertegenwoordigd. Maar dat moet dan een geweldig moment zijn geweest, of niet? Ja, dat is, dan gaat er in van alles door de geer. Maar daar heb ze eigenlijk geen tijd voor om erover na te denken. Dan werd vanaf dat moment werd ze gelijf en dan gaat ze op in dat hele feest. Ja, dat is prachtig. Ja, en het kan natuurlijk niet veel u zeggen dat ze Europese koning zijn. Hè. Dat is natuurlijk nogal wat. Hè. Ja, ik ben de 3e Hollander geloof ik. De 3e? Dat wat het geschoten heeft. En dat is nu 19 keer geweest. Zo'n Europees Shutterfeest. En dat betekent dat het de volgende keer weer georganiseerd wordt? Is dit al bekend? In Deinze, in België. Okay. Dat ligt bij Gent in de buurt. Okay. Heb ik me laten vertellen, want ja, ik kom ook niet zoveel boete daarop. Is het ooit geweest dat een koning 2 keer geschoten heeft? Nee, dat mag niet. Dat mag niet. Als ze 1 keer koning geschoten hebben, dan mogen ze er nou niet meer mee doen. Oh, dat is wel een beetje goedkoop, of niet? Oh ja. Normaal zou ze de titel nog een keer willen verdedigen. Hè? Toen mensen met om, bij wijze van spreken. Maar goed, in de shutterswereld hebben ze van dit soort regels waar je van denkt, ja, dit is bedacht. Maar goed, dan brengt ze dat ding met, en dan komt natuurlijk van alles op de gaaf. De hut vol bloemen, weet ik veel wat allemaal. Hut vol bloemen, afspraken, interviews. En nu begint het. Hè. Kreeg van allerlei verenigingen kreeg ze uitnodigingen om daarheen te gaan. En dan is het een beetje kijken van ja, hoe gaan ze her en hoe gaan ze niet her. Want dat is eigenlijk ja, vertegenwoordiger van het ganse Europese shuttersgebeuren. Een adel verplicht, hè. Dat is koning van alle shutterieën. Koning boven de koningen, boven alle koningen. Dat is één van de koningen van die 400. Hè. De koning der koningen zeggen ze. Ja. En dan moesten dit, ja. En dan krijg je natuurlijk uitnodigingen ook uit het verre buitenland. Ja, ook uit het verre buitenland. Ja, van alle landen alle verenigingen die wat meedoen, ja, daar kunnen ze uitnodigingen van verwachten. Maar goed, dat betekent natuurlijk wel rekening mannen, of wie bezinnigt dat? Is er iemand die zegt, nou Leo, ik gooi die gewoon de tank vol met benzine en dan kind ze naar Zwitserland of zo? Nee, de uitnodigingen wat ze accepteert, die vanuit die vereniging komen. Dat in de reiskosten, die krijgen ze daarvan vergoed. Dus dat gaat nog wel. Maar goed, alles wat ze daar verteert, dat is voor zichzelf. Ja, en dan moet ze natuurlijk toch in de dag uittrekken. De werk is in schichten begrijpig, dus de BSB is een van de grootste werkgevers in Midden-Limburg actief. Maar ja, dan is het toch passen en meten of niet? Want er moet ook dagsoorts en zondags werken. Ja, ik moet ook weekenden werken. Ja. Ik heb ook 4 kinderen, dus. Ik vond het zo verpand. We zitten bij de Lapines, voor de mensen die niet weten, ben ik afgelopen week is Tony Belledonk voor de zoveelste keer Nederlands kampioen Kruisboog geworden.
Oh, dus alweer, bij wie ze van spreken. Dat is ook en dan denk ik, daar zit er nog een shutters bijeen op. Bij de lapines, dan moet je wel eens een keer een goede feest over van je. Toch niet keer zo'n getwijfeld namen. Ja. Dus ja, nou hebben ze het vooral, nu moesten ze dus dat 3 jaar lang, want dat heb natuurlijk weg. Het eerste jaar werd ze overal gevraagd. En die vrouw is natuurlijk koningin, moet die steeds met? Ja, die mogen steeds met, ja. Wilt hij ook steeds met? Is die ook shutters-minded of is het geworden door Leo? Ja, die wil heel graag met. Want die doet dat graag, die vindt het prachtig. Een van de grootste voorwaarden is natuurlijk als de toesfront achter die staat, ben ze nooit te laat toe zijn. Dan ben ze druk de vreugd toe zijn. Zeg, hadden we dan nog even kunnen blijven. Ja, dat is natuurlijk wel het waard. Ja, dat is natuurlijk, het komt natuurlijk heel snel allemaal hier in Lin. De ene wint het Leedjesconcours ergens, de andere deed die koning. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Hè? Het is een goede grondje, geloof ik. Vandoor is de DVL ook naar Lin getrokken. Hè? Die hebben zich natuurlijk de plek goed kunnen zoeken. Maar Lin was bij Oezek natuurlijk een plek waar Doekers mee zit. Heb je begrepen? Dat zitten ze dun bij wat gebeurt. Hè? Ja. Dun bij het wereld nu iets. Dat is fantastisch. Dit is toch wel de medaille die terug moet, hè? Neem ik aan. Ja, dit is het koningszilver wat ik gewonnen heb als Europees koning. Dat is een wisselprijs. Die moet over 3 jaar weer om komen hangen als een Belg en een koning komt bij die opvolger. Ja, dan kreeg ik er een replica van. Maar of dat ook zo'n groot is of een of andere sleutelanger, dat weet ik gewoon niet. Ik bedoel, toen heb je dat denk 3 jaar in huis. Ik bedoel, het vertegenwoordigt een emotionele waarde voor diegenen die dat ooit een keer gedragen hebben. Dus het moet er langs mijn inclusie komen, of niet? Ja, bijna waar, ja. Maar Leo, nu ben je lid van de Chaterie. Wie ben je zelf een koning geweest hier ter plekke? Dit was mijn tweede jaar achterin. En nu hebben we 9 september weer koning zitten. En dan kan ik mijn keizer zitten. De titel heen niet. Dus dit, voor de derde keer dat ding gaat bij de keizer. Als de derde keer op rij koning zit, dan kan ze keizer weer. Ja, ik begreep net, hadden we het al over, toen ben je de roots en weert. Dat ben ik ook, en dat natuurlijk, ik hoor het niet meer aan dich. Wie lang zit ze al in het Midden-Limburgse? Ja, vanaf dat ik een jaar of 10 ben, zijn we naar Verhoes naar Maasbracht. En van daaruit zijn we naar Biertje gegaan. En van daaruit naar Lin. Dus dan, het Weerse dialect is bijna niet meer hoorbaar. Dat hoorde bij mijn moeder nog, wie die nog 80 was. Als die dan kwaad werden, dan sprak je nog eens echt Weerse. Kon jij zien? Snap je? Dat was echt het Weerse, maar dat hebben ze dus er niet meer in zitten. En hier in Lin is natuurlijk opgenomen. En als ze zo'n bekendheid is, wie stig, als we vroeger in de Prins in de Straat hadden zongen, we hebben een Prins in de Straat. En hier moet gezongen weer, we hebben een koning in de straat. Hè. En dat was al 2 keer zo, hè, omdat ze koning was van de plaatselijke chaterie. En nu ben ze koning van alle Europese chaterieën. Wat moet je je voorstellen, wie groot is dat Europees verbond? Daar zitten, als ik goed begrepen heb, 2800 verenigingen bij aangesloten. Dus die hebben meer dan 1 miljoen leden. In ongeveer zo gezegd. En daar ben ik koning van. Dus toen heb je 1 miljoen onderdanen, zoals we bijna zeggen. Je hebt nog heel veel vrienden. Ja, maar ja, dan heb je Facebook, hè. Heb ze ook heel veel vrienden, maar wat ze eraan hebben, is natuurlijk wat de vraag, hè. Er zijn goede bieren, er zijn ook bieren die zitten er alleen maar bij om de bier te zijn. Veel succes. En kijk dat ze Os, en dat is natuurlijk Limburg, maar vooral Lin, Midden-Limburg vertegenwoordigd. Want ooit zal Lin toch wel een keer bij Remunt komen. Moet je niet te hel roepen, maar er komen toch steeds meer stemmen die dat ook vinden. Goed jong, succes ermee. Dankjewel. Prachtig om bij een koning te zijn geweest met meer dan 1 miljoen onderdanen, zou ik bijna zeggen. Maar een shutterskoning, die het nu 3 jaar is. En dan zal er een opvolger komen. Dat werd in België bepaald. Tegen die tijd weten we wel of we er niet bij zijn of wel bij zijn. Maar wil hier bij het nu zijn en vooral bij het nu zijn wat in onze regio gebeurt, in onze provincie. Kijk dan naar TV11, want daar zit je gerug zelf. Tot de volgende week.